Hoe gaat het? Goed, Mooi. goed. Ik wil hem even aantikken. Hoe gaan de repetities? Goed, prima, alles loopt als een trein. Gelukkig. Goed, Ja. heel fijn. Dat hoor ik graag. Van mij die puppyoogjes. Als je me zo aankijkt, weet ik dat je iets wilt vragen. Wat is er, Viola? Ja, kijk, we hebben nog een beetje meer tijd nodig om te repeteren. En als we nog even doorwerken, dan wordt het perfect. Kunt u ons een beetje meer tijd geven? Nou, jouw groep is een van de laatste van het programma. Dus kunnen jullie iets langer doorwerken? Oh ja? Ja. Echt waar? Natuurlijk. Zeker weten? Absoluut. Bedankt, Roddy. Goed, maar ik moet nu dringend gaan. Ik heb nog 1000 dingen Natuurlijk. doen. En daarom moet ik nu die kant op. Of ik weet Die kant op. U was er weg. Dankjewel. Ja, Dag. graag gedaan. Siempre a mi lado está tu mano, que me ayuda a continuar. Y juntos ya llegamos al final.